In september is het precies 5 jaar geleden dat André van ons heen is gegaan. 23 september. Ja. Wat doet dat met jou? Nou, het is elk jaar, zeker als die datum weer komt, is het toch wel iets waar je over nadenkt. En ik vind het leuk, in de Powerzone wordt een heel groot concert met heel veel zangers gehouden. Ik ben daar zelf ook al een keer geweest. Dit jaar staan er ook weer een heleboel zangers die met de fans André Hazes gaan herdenken. Een heel mooi feest, zeker voor André. Ik moet eerlijk zeggen, ik ben vanaf het eerste uur fan van André Hazes. En ik zal ook altijd fan blijven. Ja, en dan op een gegeven moment dan ga je ook veel nummers van hem zingen. Ik ben ook blij dat ik met Henny Thijssen werk en ook een heleboel eigen nummers doe. Maar ik vind het altijd hartstikke leuk om zeker ook nummers van André te zingen. En elk optreden doe ik dat dan ook. Je zei het zelf al, je bent ook bezig met een eigen album inmiddels. Wat gaan we daarop krijgen dan? Daar komt inderdaad ook iets op te staan, de medley van André Hazes. Maar er komen ook een heleboel nieuwe nummers op. Frank van Netten heeft een paar nummers voor mij geschreven. Henny Thijssen heeft een heleboel nummers voor mij geschreven. En Harm Bolters is ook bezig met een nummer te schrijven. Een oranje nummer weer. Het WK komt eraan. Ik had met Harm Bolters zat ik in de auto en we reizen wel eens samen vaker naar optredens toe. En die zei tegen mij van nou misschien is het wel een leuk idee om een oranje nummer te gaan opnemen. Dus we gaan weer de strijd aan met de dikdakkers natuurlijk. Altijd feest hè, met de dikdakkers. Maar bij mij wordt het een beetje in de genre van Hazes een oranje nummer. Dus we hopen dat het wat wordt. Bij de meeste feestjes en wat tentfeesten, zeker nu in deze tijd, daar sta ik graag op de bühne. En ik word ook vaak gevraagd om daar te komen. Leuk. Ja, vaak is het een paar nummers Hazes, dan ook een paar feestnummers. Want ja, het is toch feest. De mensen die uitgaan, die willen graag feest. En een paar serieuze nummers vinden ze leuk, maar ook om even met de handen te klappen of even achter elkaar aan te hossen, vinden de mensen leuk. En ik vind dat ook leuk om de mensen in beweging te krijgen.